Het is een beeld dat we in ons land eens nog net zien hebben. Elke nien had hem nevens Arriva goed onder nieuwe maatregel houden om met moelkapjes de bus of trein in te stappen. Al is het voor gewoon wel wennen. Nou, best wel raar. Ik snap het wel, maar het is een beetje raar. Het is echt wennen. Beetje gek, zeg maar. Maar ja, goed, het went vanzelf. Warm. Ik zeg ik heel erg Chinees die op, want het is 22 graden. Dus ik dacht echt van, oh jee. Ja, het zit net heel lekker. Het is een beetje vochtig en zo, maar ik snap wel dat we dat op moeten. Qua moelkapjes gaat het echt perfect. Ik zag iedereen keurige moelkapje op voordat ze instappen. En ook qua drukte, er zitten meestal 6 mensen in een bus. Nou ja, dat is natuurlijk prima. Dan kan je voldoende afstand houden. Mensen die geen moelkapje op hebben in het Iepenbier vervier en net vrijwillig uitstappen, riskeren een boete van €94. Als de bus of trein te vol wordt, treft de vervierder maatregels. Dan doet de chauffeur of machinist een volmelding naar de verkeersleiding. En die gaan zien dat ze extra bussen of treinen in kunnen zetten om toch weer die afstand mogelijk te maken.